laatste COVID-19-uitbraak in China kwam duidelijk tot uiting in de inkoopmanagerindex van maart, waarbij zowel de productiesector als de dienstensector terugviel tot krimpniveau. De officiële PMI voor de productiesector daalde tot 49,5, terwijl de dienstensector veel zwaarder werd getroffen, met een daling van de PMI voor de niet-productiesector van 51,6 tot 48,4. Gezien de sterk stijgende aantallen COVID-19-gevallen hebben de Chinese beleidsmakers strengere lockdownmaatregelen genomen in een poging om de uitbraak te beteugelen. Hoewel de groeivooruitzichten op korte termijn onzeker blijven, hebben beleggers enige geruststelling gevonden door het vooruitzicht van een versoepeling van het beleid. Als Beijing zijn groeidoelstelling van 5,5% voor 2022 wil halen, lijken meer stimuleringsmaatregelen noodzakelijk. Verdere renteverlagingen worden nu verwacht en de uitgifte van lokaal staatsobligatie zal waarschijnlijk toenemen om infrastructuurprojecten fiscaal te ondersteunen.